Nou, het is echt een super gave, inspirerende workshop. En ik ga zo eventjes een paar mensen vragen of ze een inzicht hebben dat ze met jou willen delen. Vertel, wat is jouw tip? Ik weet niet of het een tip is, maar ik voel me weer heel erg aangemoedigd om mezelf trouw te blijven. En dat je daarmee de wereld dient. Wat ik met name meeneem is dat je zorgen maken om iemand niet hetzelfde is als liefde. Vertrouwen op je eerste innerlijke impuls.